Cynthia Reekmans, stel jezelf eens voor. Wat doe jij in het dagelijks leven? Oh, heel veel eigenlijk. Ik ben eigenlijk in Belgisch Limburg bekend als een van de presentatrices van TV Limburg. Vroeger, want daar werk ik nu niet meer. Het namiddagprogramma Studio TVL heb ik 8 jaar gepresenteerd. Daarvoor mocht ik het kroontje van Miss Belgian Beauty dragen. Dus zo is eigenlijk de mediacarrière een beetje gestart. Om dan nu te komen tot bedrijfspresentatrice eigenlijk, moderator van tal van evenementen, debatten, congressen, modeshows. Het gaat heel uiteenlopende dingen eigenlijk die ik aan elkaar praat en dat dan in meerdere talen. Ja. En daarnaast verzorg ik ook nog de PR en communicatie van een Belgisch mineraal make-up merk en dat heet Somperson. Somperson, kijk eens aan. Dus eigenlijk begonnen, de start, de kick-off was eigenlijk toch de overwinning van Miss Belgian Beauty. Dus dat heeft u veel gebracht. Ik kan me ook voorstellen dat dat soms ook, heeft dat ook nadelen met zich? Of afgunst? Of heb je dat niet echt zo gemerkt? Echt? Afgunst misschien niet, maar wel dat mensen daarop neerkijken. Zo van, een mis. Het heeft vooroordelen, brengt het met zich mee. En terwijl ik eigenlijk toch een universitair diploma heb, toch dat mensen u zo over dezelfde kam scheren van, blond en mooi en een poppetje gaat het hier eens komen zeggen. Maar doordat ze u dan leren kennen, weten ze dan ook wel wat je kan en wat je in je mars hebt. Maar voor mij, in het begin is dat een beetje moeilijk. En ik weet nog, dat jaar als Miss, dat was voor mij de meest onzekere periode uit mijn leven. Ook omdat je vergeleken wordt met topmannekijs en topmodellen. En dat ben ik natuurlijk niet echt, ik ben veel te klein en zo om daar mee te gaan. Maar ik heb dan wel mijn weg gevonden eigenlijk in dat presentatiewerk. Ik heb ook meteen duidelijk gemaakt toen aan de organisatie van kijk, als ze mij boeken, vraag dan of ik niks kan presenteren. Want daar voel ik me goed in. Ik weet, dat doe ik graag. Dat kan ik denk ik wel iets beter dan poseren voor foto's of een catwalk lopen of zo. Dat is toch nog iets helemaal anders. Nee, nooit gedaan. Nee. Maar wel dan de kans gekregen om verschillende evenementen te mogen doen. En ik had altijd zoiets, als ik mag kiezen, dan zou ik liever dat doen. Ja. En dan is 2 jaar na de verkiezing dan TV Limburg op mijn pad gekomen. Ja, daar heb ik dan 8 jaar gezeten. En zo vragen ze u dan natuurlijk wel meer voor tal van evenementen. En dan... Dat werkt dan toch wel, hè? Als je gezicht van televisie, dan gaat de bal natuurlijk makkelijker aan het rollen. Ja. Wat vind je het gaafste, het chicste om te doen in uw dagelijks werk? Dat je zegt, nou, als ik dan naar huis rijd, daar heb ik dan echt een kick van gekregen. Ja, vooral bijvoorbeeld op een groot evenement, als de zaal vol zit. Ik heb ooit eens een awarduitreiking gedaan voor ondernemers. De zaal zit vol 1000 ondernemers. En dat ze dan ook komen zeggen, amai, dat heb je goed gedaan. Amai, dat is precies of je er van alles van kende. Ja. Maar ik probeer ook altijd zo goed mogelijk mijn dossiers te bestuderen, waar het over gaat. Zeker als ik een debat of zo moet leiden. Ja. En dan is dat wel tof dat mensen dat komen zeggen zo. Want dat is ook niet zo evident, denk ik, dat mensen complimenten geven. Nee. En als ze dan zeggen, amai, je deed dat goed. En dan vind ik dat wel fijn. Dan ga ik echt zo tevreden naar huis van, yes, het was goed. Het leven wat je nu hebt, was dat altijd al wat je in beeld had als 12-jarig, 13-jarig meisje? Ja, ik kom ook uit een heel, heel gewoon gezin. Wat was onze toekomstvisie? Onze ouders hebben wel gezorgd dat we konden studeren. Ik heb een zus, die heeft ook universitaire studies gedaan. Dus daarvoor zeiden ze wel van, kijk, zorg dat je goed studeert en een diploma hebt. En dan zie je wel. Maar het is dan zo gelopen en ook door ontmoetingen, door waar je komt, dat je leven zo'n andere richting in gaat. Want eigenlijk is dat het laatste jaar van Leuven gekomen dat ze mij hebben gevraagd om deel te nemen aan Miss Belgian Beauty. En mijn leven is een heel andere weg uitgegaan. Anders had ik nu misschien voor de klas, dan was ik leerkracht Frans. Was dat ook een richting? Mijn studies heb ik met dat doel eigenlijk gedaan. Om leerkracht te worden. Daarvoor wou ik eigenlijk actrice worden. Dan heb ik ingangsexamen gedaan bij Herman Terlink en zo, maar dat was dan uiteindelijk niet gelukt. Net geen Nee. Ik had het nog niet zo, denk ik. Maar eigenlijk zat daar toch al wel iets van zo op een podium staan en voor een groep staan, dat er ook al wel in zat. Maar dat kon evengoed voor een klas, is ook een groep. Dus daarmee. Maar ik ben heel blij dat het zo gelopen is. Ik ben super blij met wat ik nu doe. Ja, je doet eigenlijk zoals je zelf aan het begin zei, tal van dingen. Hè? En deelt tijd bij een vast bedrijf, maar daarnaast ook tal van dingen. Hoe lukt het? Het is misschien een clichématige vraag, maar de combinatie of de balans tussen werk, privé, partner, thuis, kinderen. Heb je de rust gevonden? Is die ooit te vinden? Hoe doet je...
tussen eigenlijk TV Limburg en wat ik nu doe, heb ik fulltime nog de communicatie verzorgd van de STVV, de eerste voetbalploeg van Sint-Truiden, nationale voetbalploeg. En daar merkte ik dat is te veel. Dus je moet soms wel kiezen van, kijk, dat gaat niet. Ik kreeg ook nog heel veel aanvragen voor presentatiewerk en zo. En ik wou dat dan liever doen, maar dan moest ik heel veel verlof nemen. Dus ja, dan moet je ergens een beetje ook gaan kijken, wat wil ik, wat kan ik, wat zijn de opties. En durven eigenlijk van die fulltime job, wat eigenlijk ook heel mooi was om te doen, wat goed verdiende, te zeggen van nee, maar ik ga voor wat ik graag doe, voor mijn passie, voor wat ik met mijn hart doe. En nu heb ik eigenlijk een halftijdse job met dan de freelance aanbiedingen die ik zelf kan plannen. En dan valt mijn puzzel eigenlijk vanzelf. Als je die zelf in de hand hebt, heb ik ook tijd om de kinderen naar school te doen, te gaan halen. Nu, er zijn drukke periodes dat niet lukt. Nee. Maar ik heb ook een hele goede man die mij helpt. Ja. Dus thuis klopt het wel voor ons, ja. Ik denk dat zeker in uw rol, in uw positie, is het ook van belang dat je de partner hebt gevonden die daar flexibel is en in mee kan denken. Ik denk zonder een flexibele partner aan die zich kan inleven van, ja, deze week is het even rust, het huishouden iets meer op mij. Een week is het eigenlijk onmogelijk anders. Nee, anders ja, of moet je externe hulp hebben of nanny of zo, maar zover gaat het thuis niet. Nee. We kunnen het nu goed oplossen en hij helpt goed, hij verstaat het ook. Hij is niet jaloers, wat ook al maar ik kan me wel bij voorstellen. Want hij zegt soms de rollen moesten eens omgekeerd zijn, was misschien iets anders. Maar ja, je staat altijd in de belangstelling, dikwijls ook een mannenwereld, dus maar hij is daar heel rustig in. Dus, het gaat goed, het gaat u voor de wind, het loopt, agenda's zitten vol. Zijn er misschien toch dingen die u, zorgen baren is een groot woord, maar dat je zegt, dat zou misschien wel wat roedend eten kunnen gooien? Of, De leeftijd. Ja, speelt dat ik denk, als je kijkt ook naar tv, is het toch ook dikwijls dat vrouwen vooral dan na x aantal jaar bedankt worden voor bewezen diensten. En ik weet ook niet hoe dat in mijn geval gaat lopen, zo voor presentatiewerk. Ik merk nu heel fel dat de nieuwe generatie, jonge meisjes daar zijn, dat er... meisjes van 10 jaar jonger beginnen dat nu ook te doen. Ook een beetje af te toetsen wat ze kunnen, wat ze willen. En daar denk ik dat ooit wel door de leeftijd misschien een einde gaat komen aan die opdrachten, denk ik. Maar heb je daar al iets van, zit je dan al met een backup plan bezig? Of zover kijk ik ook nog niet. Ja, dat is soms moeilijk, maar ze hebben mij dat 10 jaar geleden ook eens gevraagd. Waar sta je binnen 5 jaar of binnen 10 jaar? Ik zei, dat weet ik niet. Ik weet niet wie op mijn pad komt, wat er gaat gebeuren. En toen vroeg hij, ben je dan niet ambitieus? Ik zeg, dat heeft toch niks met ambitie te maken. Het is ook dikwijls wat er gebeurt in je leven. Ik kan morgen... bij wijze van spreken sterven. Maar ik kan ook, kan ook iets heel leuk op mijn pad komen, waardoor ik misschien iets helemaal anders ga doen. Dus ik vind dat moeilijk om nu te zeggen waar ik binnen 5 jaar of binnen 10 jaar ga staan. Ik heb zoiets van, zolang het nu goed gaat, blijf ik doen wat ik graag doe. Maar je hoopt natuurlijk dat het nog wel een tijd blijft duren. Ja. Ik zei van Belgisch Limburg. Wat heb je met Nederlands Limburg? Heb je iets met Nederlands Limburg? Ik kom hier wel heel graag. Ik heb ook een aantal presentaties al eens mogen doen voor grote instanties in Nederlands Limburg. Ik vind het altijd wel leuk om hier te komen. Nederlanders zijn altijd zo enthousiast, vrolijk, happy, ook heel open. Ze zeggen ook meteen waar het op staat. En dat hebben misschien de Belgen iets minder. We zijn zo iets introverter, denk ik. Zo iets meer afwachtend tegen bij jullie. Is het al, kom erbij, fijn, goed gedaan, joh. Zo van die dingen, dat vind ik wel leuk. Tot slot, laatste vraag. Stel, laten we het persoonlijk wel niet maken, maar op uw situatie toespitsen als iemand ook... er zijn genoeg dames die denk ook nog altijd met ambitie spelen, jonge meiden, van ik ga me opgeven voor een verkiezing. En daar kan ik van alles mee bereiken. Wat zou je als tip meegeven als ze het dan eenmaal zijn geworden? Hoe zouden ze hun carrière maar ik denk dat het best moeten starten? Ook heel veel de social influencers zijn, de it-girls meer, die het nu verder zetten of verder kunnen maken, denk ik, dat missen wordt. Dat is een beetje passé, denk ik. Toch wel? Ja, ik denk in mijn tijd was dat nog zo, we hadden een reality show, dat werd echt gevolgd en zo. Ik denk, misverkiezingen nu hoort je eigenlijk ook heel weinig nog van. Gaat niet meer echt met zijn tijd mee eigenlijk dan? Nee. En ook niet in deze tijd nog zo
ja, het is helemaal fel. Hè? De MeToo en de feministen en de vrouwen aan de macht. En dus, ik weet niet of de meisjes daar nog wel zo voor openstaan, maar ik denk wel als je zo'n influencer bent of heel actief bent op social media, dat je daar ook wel iets kan bereiken. Als je daar op een goede manier aan uw verhaal houdt, je moet niet in alles meegaan, denk ik wel dat er heel veel mogelijkheden zijn tegenwoordig. Hè. Er zijn zoveel pistes wat je kan doen, wat je wil doen. En je moet natuurlijk een beetje geluk hebben dat je in de juiste netwerken terechtkomt. Hè. Ja, dan gaat het toch weer om het netwerk. Ja. En misschien dan nog helemaal tot slot. Jij staat altijd heel zelfverzekerd uw presentaties te geven. Kunt je 1 tip weggeven van wat doet jij in uw voorbereiding of een grondige voorbereiding? Ja, dat is al 90% eigenlijk. Ja, is dat eigenlijk de grootste tip eigenlijk? Ja, want als ik niet voorbereid ben, dan gaat er ook iets mis. Ik improviseer heel weinig eigenlijk. Het is allemaal teksten zijn gemaakt, zit in mijn hoofd. Graag dikwijls ook om te repeteren, een doorloop te doen vooraf. Dat iedereen weet waar je aan toe bent, want het is op dat moment eigenlijk dat het moet gebeuren. Ja, en dan moet het er goed uitkomen. Ja, en dan als ik weet waar het over gaat, ik weet dat ik het kan, dan kan er eigenlijk niks meer misgaan. Dankjewel. Graag gedaan.